Trea zwemt sneun 2 kilometer mee van der Weiden mee door de graften van Sleert. Dat docht ze in een groep van 12 mensen. Ik heb me gewoon ingekraaid en mijn man die stond helemaal achter me. Die hield zoiets van, ik moet nooit doen. Nou, best. De jongens zien geen keus, die moesten. Dat doen we gezamenlijk. Ik van mij privé gewoon uitsluiten. En toen heb ik eigenlijk een dingjeskrant in de stadsomroeper, het bladje van Sleert. En een oproep van, hey, dit ga ik doen, wie wil mooi doen? Nou ja, 12 mensen totaal ben we nou. Het doel weer om 12.000 euro op te hellen van KWF. Daar binnen ze al heen en daarom is er nou nog alle tijd om te trainen. Ik denk dat wij er nou wel klaar voor binnen. We gaan goed oefenen volgens mij, dus het gaat hartstikke goed komen. Het is een leuke dag, leuk programma. Wij gaan ons best doen, we gaan goed jullie samen. We hopen dat er nog wat bij komt en dan hebben we een topdag. Wist u er klaar voor? Ja, Hoe hast u zo getraind? Hoe kist u 400 meter zwemmen? omdat ik heel vaak met mijn moeder en paken heb gezwommen.